Brusse. Ons is nou op pad, sterk op pad koor toe. Ons gaan nou ons harte uit gaan sing. In die laaste. Ek kan nie vir die skool. The true. Oh. Piet gaat eruit. Meneer Wie speel ons? Kirodiao. Ons moet maar gaan. Cute and you got it. Die klein baas. Ngani? Ik ga kijken waar hij staat. My ex gaan daar op en dag met die begrafenis. Oké guys, we zijn hier met die one and only. Wait. Boeta. Wait. Wat denk jij is die predictions voor die rugby? Guys, laat ik zeggen willen nog één ding. Het gaat een tawe 1 wees. Het gaat definitief een tawe 1 wees. Want als hij weer zo lijkt, kan wel die boys houden. Moest change man, staan ze. Asame. Oké guys, ons lopen nou 12:05 uur. Maar dat is nog 12 minuten uur. That's no good. Oké, ons gaan in Brussel. Ons het gewen. Ik weet niet of ik daar in die club in heb nie. Maar ons is op pad Stormers toe. Die weer is voor airs. Lura G, zelf van mijn vlog. Van die broers van die kinders. Zo, ons is nou klaar. Als jullie blauw zien, is hij loyal. Girl, shut the fuck up. Oké, onze van die broers. Zo, die Stormers het gewen. En het was, dus mijn vlog. Ik vlog actually. Ja, de Stormers heeft geween. Willem was op zijn stukken. En Sasha, ja, dat is mijn man, jullie. Ik weet niet hoe mensen voor Sasha kan aanvinden. Like. Hallo. Bedoel jij? Sasha is mijn man. Ja. Kind of moody, all the way. She sexy, she cool. Als mij gaat niet op klaar. Ik heb gewerkt met een plan. I just keep him satisfied through the weekend. Girl, shut the fuck up. When the water's so blue. Oh, alle mensen. Nia. So blue. So blue. We're in the air. Ons is Team Sky. Ons is amper Cloud9. Ons is amper Cloud9. I can't sleep at night when you are on my mind. The moment's on the radio.